Chris Joske, Berend. Dankjewel, assistent. We zijn hier in Snits. Want ik is een geweldig volleyballer. Zij is dat Olaf van der Meulen, Ronald Sootsma, Jan Postuma, Wiesje Doeverdals, Ingrid Piersma. En Fiat Erna Brinkman het. Erna Brinkman. Bijna 2 uur zijn ze bezig. Moeizaam volleybal op dit moment. Maar het goede blok van Erna Brinkman en Harriette Weersing. Ging via het blok uit en dat betekent 15-9 en het landskampioenschap voor Avero Olympus uit Sneek. Ja, maar Arjen, dat duurt 40 jullie. Ja, maar vorig team is ik kampioen geworden. Morix van der Wal. Brits Greurs. En in koud. Nog één keer. Als Snits het al maakt en het feest losbarst. Geweldig, in eigen huis kampioen worden, dat kan niet beter toch? Maar ja, Berend, dat wie al je vorig jaar. En prestaties uit het verleden, hij ging garages op de toekomst. Zo is dat. En dus gaan we nou op zoek naar de echte toppers van de takkel. Zo, dat is een goede opslag. Ja, dat is een service. En dat is een goede klap hoe het net. Ja, dat is een smash. Waar is hier eigenlijk de assistent? Do. Ja. Maar zo zijn misschien de toppen van de toekomst, wezen? Vertel eens, waar bist je? Ik ben Emma, ik ben 11 jaar en ik kom uit Sneek. En hoe vaak traint je dan ook? 3 keer in de week. En wat is al je al eens een keer woen? Gewoon in de competitie heb ik wel eens gewonnen. En ik ben ook een keer Nederlands kampioen geworden met ja, meisjes D vorig jaar. En wat zoest je nog heel graag een keer winnen willen? Nou, eigenlijk denk ik nog een keer Nederlands kampioen. En dan gewoon met een ander team. En als ik ouder ben, dat lijkt me wel heel leuk. Kampioen van Nederland. Ja. En wie is nou die grootste voorbeeld? Nienke Oud. Nienke Oud. Ja. En waarom is zij die grootste voorbeeld? Ik vind dat ze heel leuk volleybal speelt. Ik vind haar heel lief. En ik wil ook wel gewoon net zo goed als haar worden. Ja. Nou, mijn stoosje wie wij voor de morgen hebben. Nou, ik ben heel benieuwd. Emma, we maken het bekend via een goocheltruc. Let op, daar komt die Berend. Heger, heger, heger. 1, 2, 3. Huppakee! Nienke Oud is 29 jaar en komt van de Jouwe. Maar, volle belangrijker, ze is 1,80 meter. In Nederland had ze alleen nog maar van snitsvolleybald. Doet ze nog maar 16 jaar weer, ziet ze al bij het eerste team. Nienke wordt 2 keer kampioen van Nederland, ze wint de beker en 2 keer de Supercup. Daarna pakt ze goud vleentuig om te volleyballen in Zweden, in Duitsland en in Frankrijk. Maar na 4 jaar volleyballen in het buitenland is Nienke nou gelukkig weer waarom. En wat denk je? Snits is gelijk weer kampioen van Nederland. Bij dank aan Nienke. Wanneer ben je begonnen met volleybal? Ik was 9 jaar toen ik begon en dat was ook bij Feest in Sneek. En hoe lang moet je eigenlijk wezen om te volleyballen? Iedereen kan volleyballen, lang of kleiner maakt niet heel veel uit. Maar het helpt vol. Het is wel handig inderdaad, maar het is geen must. Nee, hoe lang bist je? Ik ben 1,87. Hoe lang bist je? 1,60. Dus er moet nog wat bij. Ja. Hoe lang bist je eigenlijk, Berend? 43. Oh, er moet zeker nog wat bij dan. Ja. Zijn wij gewoon maar eens bij opnemen met je dames? Hoe vaak moet je stuiten? Nou, doe maar heel vaak vooral, dan winnen wij. Let's go. Ja, goed. Je moet even zand in de ogen wrijven. Net fout. Hoppakee. Ja, lekker. Wat wie nou als lietsvamke die allergrootste dream? Ja, toch het landskampioenschap. En ik wou graag een keer in het buitenland spelen. En dat is slaggen. Dat is zeker geslaagd, ja. En is dat dan heel oors als je hier in Nederland?
Ja, toch wel. Je hebt daar meer publiek op de tribunes zitten. Het is professioneler, het wordt professioneler aangepakt. Dus ja, wel een andere beleving. En kist er mooi volleybal al de rekeningen betalen? Helaas niet. In het buitenland wel, maar hier in Nederland niet. Nee. En waarom is dat weer omgaan? Want ik ben heel blij met mijn werk wat ik nu heb en het volleybal wat we hier hebben met ook vriendinnen, zo zie ik ze ook. Dus, en lekker dicht bij huis, mijn vrienden en mijn familie. Hoe vaak moet ik trainen om net zo goed als jou te worden? Misschien word je wel beter dan mij, maar ja, zo vaak mogelijk. Heel veel uren maken, heel hard werken. Want hoe vaak traint je dan? Wij trainen nu 4 avonden in de week en ik doe zelf nog 1 krachttraining in ieder geval en soms een tweede krachttraining. Nienke, je bent natuurlijk Nederlands kampioen geworden bij snits en dat is natuurlijk super knap. Björst te balen. Allemachtig prachtig. Maar, nou wil Emma echt heel graag Nederlands kampioen worden. Hast je misschien nog een tip voor Emma? Een tip die vierde ik niet weet. Maar natuurlijk wel. Het is vooral heel hard werken en veel plezier maken en genieten met haar teamgenootjes. En van het spelletje natuurlijk. Ja, maar is er misschien voor jou nog iets best wel beter in willen worden? Ja, wel graag in de service. Gewoon een beetje het plaatsen en zo en misschien wat dieper spelen. Nou, kist al haar helpen, Nienke. Maar natuurlijk, ja. Dat gaat lukken? Zeker. Leuk. Vanaf ACV altijd, links of rechts? Midden? Gewoon in het midden. Midden? Oké, let's go. Ja! Ja. Die is toch al heel mooi? Ja. Die raakt hij heel goed. Ja. Ja, goeie. Mooi. Heel kort raken. Dus je wil hem eigenlijk met iets meer, misschien een beetje strakker eroverheen krijgen. Vooral goed opletten dat je je buikspieren goed aanspant, de hand heel strak houdt en hem kort raakt. Ja. Ja! Kijk! Dat is zelfs een float. Hij ging een beetje zwabberen. Daar zit veel power achter. Voel je dat? Raak hem maar. Kort, kort. Yes. Ja, mooi. Yes. Bevalt het eens wat, Berend? Scout wezen? Ja, ik heb me eigenlijk ook goed al. En dus doe ik nog meer als alleen scouten. Ja, ik presenteer ze nou en dan programma's bij Omroep Friesland voor op de televisie. En dat krijg ze makkelijker scouten? Zal ik hem gewoon naar je toe zetten? Yes. Doe hem helemaal vanuit je achter en dan helemaal hoog pakken. Lukt het nog, Emma? Allemaal sprongen. Nienke, wist al een beetje onder de indruk? Absoluut. Ze heeft talent en haar surf ging eigenlijk al heel goed. Zeker voor haar leeftijd zit er al veel power in. Dus, het wordt net lang meer en dan? Nou, dan komt ze een keertje bij dames 1, denk ik. Zo, nou dan komt nou de grote vraag, denk ik. En heb je te krijgen met het toppen van de takkomst? Absoluut. Nou, alsjeblieft, Dankjewel. Lokweeske, een nieuwe topper van de takkomst. Hartstikke idee. Hey Arjen, wat mij opvalt, hè? In Friesland hebben we eigenlijk heel volle talent. En we zien je gewoon terug, jongen. Oké.